De misbruikzaak waar een 40-jarige man uit Herten verdachte in is, houdt het dorp behoorlijk bezig. Volgens het Openbaar Ministerie heeft de man zich schuldig gemaakt aan een grootschalig misbruik. Er zouden ruim 150 meisjes slachtoffer zijn geworden van zijn online computerspel. De man zou zich al sinds 2017 met deze praktijken bezighouden. We gaan naar collega Frank Monen, die is in Herten. Frank, hoe reageert het dorp op deze zaak? Ja, dit is wat je zegt, Maarten. Toch wel het thema gisteravond en vandaag de hele dag in het dorp. Van ja, wie is het? Daar wordt natuurlijk over gespeculeerd. Nou, we weten dat het om Bas P. gaat. Tot 2 jaar geleden was hij actief bij een voetbalclub in de regio. Was daar jeugdtrainer, maar voor zover bekend heeft hij de slachtoffers alleen online gemaakt. Dus dat kan in theorie overal zijn geweest. In Nederland en zelfs daarbuiten. Maar ja, dan toch, zo iemand heb je dan in het dorp wonen. En dat is voor veel mensen toch wel schokkend. Ja, verschrikkelijk natuurlijk. Ja, verbijsterend. Ja. Ja. En dat in onze dorp. Ja, dan ga je toch meteen even denken welke spelletjes spelen ze dan. En hopen dat ze er niet meer in aanraking zijn gekomen. Ja, ik vind het verschrikkelijk. Het leeft hier echt in Herten. Ja. Ik denk dat het overal is. Dat je het niet kan zien aan iemands neus of ogen. Ja, maar het is heel triest. Ja, ik hoop dat hij straf krijgt wat hij verdient. Als je over kinderen vergeet, dan ben je echt ziek. Schrikt u ervan? Ja, absoluut. Ja, ik bedoel, ik ben hier met mijn dochter. En zij is ook genoeg online. En ik kan niet ten alle tijden toezien wat zij is aan het doen. Nee. Frank, een heftige zaak. Hoe gaat het nu verder? Ja, in juni is de inhoudelijke behandeling, dus dan weten we welke straf hem te wachten staat. Maar als je kijkt naar vergelijkbare zaken, ja, dan worden soms wel jarenlange celstraffen tot 10 jaar cel uitgesproken in dit soort ontuchtzaken. Dus dat wordt wel hoog opgenomen. Wat het OM op dit ogenblik doet, en eigenlijk de zedenpolitie, is het identificeren van al die meisjes, 150 in totaal. Dat zal niet meevallen. En het OM vertelt ook dat de verdachte op een bijzondere manier die meisjes eigenlijk benaderde. In dat spel worden minderjarigen eigenlijk toe aangezet om heel onschuldig te beginnen, op die manier punten te krijgen en steeds wat verder te gaan. Maar ook echt steeds meer seksuele handelingen te verrichten. Dus kledingstukken uittrekken en daarna ook steeds meer seksuele handelingen bij zichzelf te verrichten. Frank, dan kwam er vandaag nog meer nieuws over een topambtenaar die een terroristisch misdrijf zou willen plegen. Wat is daar precies aan de hand? Ja, dan gaat het om Jurgen van Haan, een man uit Maastricht van 32 jaar... die ook raadslid is voor de VVD in Maastricht. Hij zou hebben gedreigd om, dat deed hij in chats, om mensen in winkelstraten dood te rijden. Moet wel erbij worden gezegd dat hij al langere tijd kampt met mentale en psychische problemen. Dat zal wellicht een rol hebben gespeeld. Hij zit sinds vorige week vast, wordt volgende week vrijdag voorgeleid. En dan zal blijken of hij vast blijft zitten tot wellicht een rechtszaak.